Wat is het verschil tussen Sascha nu en Sascha jaren geleden? Oh, ik heb mezelf zo ontwikkeld, als ik heel eerlijk ben. Ik ben wat rustiger geworden. Ik ben wel heel gedreven en we werken heel erg hard. Maar ik relativeer wat beter. En ik heb ook wat nare dingen meegemaakt. Ik ben doof geweest vanwege een vuurwerkbom. Dat zijn allemaal hele nare dingen. Maar dan maak je uiteindelijk ook de artiest die je bent. Want ik mocht toen 8 weken niet zingen. En toen heb ik ontdekt dat zingen het enige is wat ik wil. Dat is mijn grootste passie. Dus ik ben wel heel erg veranderd. Voornamelijk wat rustiger. Weet je, als mensen dan vragen, wat wil je nou het allerliefst nog bereiken? Wat ga je allemaal nog doen? In het najaar komt er een duet van mij uit met Edwin van Hoevelaak, waar ik erg naar uitkijk. En ik wil gewoon dat meer mensen in Nederland weten wie Sascha Brouwers is. En tuurlijk denken mensen al dat ik doorgebroken ben, maar dat ben je niet. Want er zijn echt nog heel veel mensen die niet weten wie ik ben. Dus als ik zo mag door blijven gaan met mooie optredens, zoals hier, bij de Toppers, het liefst nog een keer. Ja, dan ben ik een heel blij mens. Edwin heeft mijn laatste single geproduceerd en is al 9 jaar een vriendje van mij. En ik moet je eerlijk zeggen dat ik al jaren aan hem gevraagd heb, zullen we nou eens een keer een duet doen? Dat kwam er steeds niet van. En toen hij Jij Hoort Bij Mij produceerde, toen liet hij een duet horen waar ik op slag verliefd op was. En hij had het al ingezongen en dat klonk zo goed dat ik zoiets had, zullen we het opnemen? Toen zei hij, nou, de tekst is van Tony Neef, die kende ik ook. Dus die ben ik gaan bellen. En Tony zei meteen, ja, dit moeten jullie doen, te gek. Dus we hebben het al opgenomen. En we hebben in Turkije al een aantal beelden voor de clip geschoten. Binnenkort de volgende beelden en dan is het klaar. September, oktober komt hij uit.